Het onzag van het centrum van Boetenpost is wat dubbel. De ene kant van de winkelstraten is levendig en druk en aan de andere kant stiet haast alles leeg. Het leegste in de paad stiet nooit te keer. Dat hier dus die leegstand is en dat Gelderjaar zijn initiatieven op orenplakken in Nederland neemt, dat is net iets van de laatste periode, dat is al volle langer zo. En weet wel, als de helft van de winkelstraten te keer zit, dat betekent net dat alle leegstand is. Hè. Er staat maar een lidstukje leeg, die show hier aan de zijkant. Dat zijn 3 of 4 units, maar er is nog volle groter gedeelte van het complex is gewoon verhuurd. En daar zitten winkels in. De pan steen van 2,74 miljoen euro op verkoopsite Funda in Business. Op sociale media binnen de reacties fel. Op straten vindt men de leegstand vooral schande. Dat best. Gaan we mooie centrum meer krijgen en de panden staan leeg. Dus ja, wat doe je erom? Als er niks in komt, dan huurt me de heeg. Meestal blowen wij. Ik vind het jammer. Ja. En anders moeten ze er maar asielzoekers in zetten. Die hebben plaats nodig. Het hele centrum van Boetenpost is haast weer inrichten. Nevens Dauma maar dat ook helpen met het verkeerpjen en het invullen van de pan. Dat zou natuurlijk op zich het mooiste zijn, dat een gedeelte van deze leegstand nog weer invuld worden kan met nieuwe winkels. Maar juist de mogelijke kandidaten daarvoor, die kennen nou zien hoe het worden is en hoe hun winkel in de straten komt te staan. Het had nooit boldjaren in het ambtenarendorp. Als de Kolenbach of Soesterveen, dat is altijd druk behalve Boetenpost. Eind deze week is de werinrichting van het centrum van Boetenpost dat het goed is heel nog klaar. Dauma hoopt dat oer een ier de leegste in de pan ek weer invult binnen.